Opa, zou je het zeil even iets omhoog willen houden? Nou, dan gaan we traditioneel maar eens even beginnen met de Friese medley. Ja? Ja, elke week. Ik zeg altijd, de ene houdt van rockmuziek en de andere van Tchaikovsky bijvoorbeeld. En ik hou van draaiorgels. Nou, ik ben een trotsnee liefhebber, zeg maar. Ik roem er nooit voorbij zonder een muntje in het bakje te doen, maar vond ik het leuk, gezellig. Maar dat weet het. Maar net zo raar als maar. Waar komt die leefde van het wargel? Ja, eigenlijk uit Sneek. Van meneer Boon. Toen ik als kind, als 2-jarige jongetje, hier al bij het orgel stond te kijken naar de slaande bellen dames staan te kijken en de techniek bekijken. Ja, daar is het eigenlijk vandaan gekomen. Wie net fut te slaan bij de wargel, moest hem altijd mij lukken van nou, nu is het wel klaar. En dat is bleun. Dat zal alleen nog maar slimmer worden. Het is een liefde voor het wargel. Ja. Ja, en de oude meneer kreeg het bericht dat meneer Boon niet verstond. De wereld zakte een beetje onder mijn voeten weg, want dit was wel de hele basis van mijn leven. En als dat ineens weg is, dat is toch wel een hele schok. We hebben contact gehouden met mevrouw Boon. En ze wou me eerst net verkeepje. En dat was vol emotioneel voor haar. Maar later zei ze, nou ja, als ik hem nou verkeepje, dan zoek mooi wijze uit Marra. Dan bij terug worden. In de snitsbloed. Nou, het zou binnen het Ruudkamer te krijgen. Toen hebben opa en oma achter mijn rug om het orgel gekocht. En toen, ja, heel erg blij, maar toch wel heel erg dubbel. Want ja, meneer Boon is dan overleden en dan ga je er zelf mee op pad. Ik vind het in principe heel mooi en Sneek vindt het ook mooi. Maar toch jammer dat meneer Boon het niet meer voort kan zetten. Hartstikke bedankt, fijne dag! Dank u wel, hartstikke bedankt, fijne dag! Doeg! Hoe gaat dat, die gearworking tussen je beiden? Nou, meestal ziet het wel goed. Ja? Maar we hebben wel eens ruzie, hè? Ja? Ja. Ja, hevige discussies. Ja, wat gaat het door dan? Hoe is van alles? Hoe iets moet en dat soort dingen. Ja? Ja, dat... Maar, ik ben het lang niet altijd eens. Nee. Maar dat hindert ook niks. Nee. Maar je bent wel vaak te keer op pad. Ja. Ja, alles nou. Ze zijn wel te keer op pad, ja. Nou, hoe mooi is dat? Ja. Maar die paken, Cesar. Ja. Ja, maar dat is heel bijzonder natuurlijk. Zeker. Ik denk dat menig paken jaloers is. Hoe oud bist? Ik ben nu 14. Ik wil uiteindelijk zoveel mogelijk draaiorgels hebben. En zorgen dat die allemaal goed blijven spelen. En ik wil uiteindelijk ook gewoon beroepsorgeldraaier worden. Maar dat is heel serieus. In elk geval, maar de wargels is die heel serieus dwaande. Oh. Dan weet ik alles wat. Maar waar net in dan? Nou, squallen dan eerst een beetje minder. Ik zit hier op het CSG Bogeman. En doe niveau VWO. En ja, dat gaat in principe wel goed. Alleen de leraren zeggen wel, je hebt het soms zo druk dat je vergeet je werk te maken van school. Bij muziek maken er altijd een grapje van. Heb je huiswerk van muziek gemaakt? Ik zeg ja, thuis op het orgel heb ik genoeg muziek gemaakt. Het wargel is echt zijn passie. Beslist. Ja. En hij heeft paken er in mijn om. Kun je wel stellen, ja. Ja, dat kinderen haast net hoort, hè. Wij zijn enthousiasme, daar wisten we wel terug besmet, ja. Hartstikke bedankt. Fijne dag.